van Apostel Baas. Maar ik wil net vandaag zo kort getuigen vanwege hier aangaande die man van de Heer. En hoe ik die man van de Heer ontmoet heb. Die evangelie brengt jou bij je ver. En ik vat jou ook bij je ver. Prijs de Heer. Dat komt nog niet bij mij. Dat die keer zo nog niet in de 30e verjaardag gevierd die. Die keer zo vandaag dood geweest. Maar die genade van die Heer heeft voor ons gekomen. Terwijl ons op een naweek op pad is naar Ladysmith in zo af te gaan en ons een bezig om een bediening daar te gaan oprichten, gaan stichten. En die vrijdag bij ons en ons komt daar met lekker geniet, lekker kerkgouw en die zondag morgen komen ons terug. Die hele familie, die hele kerkmensen, ons is allemaal op pad hier terugkomen. En wanneer ik het vandaag mooi lezen wat die Heer kan doen. God is hier goed wat hij zou zeggen dat niet doet. Hij is de waarmaker van dit woord. En terwijl ons rijden, hij doet op de bakkie, gaat door in die bakkie. En ik weet niet wat het met mij maakt hier om te zeggen, ik ga maar die wiel voorvangen en ik ga besturen. En onmiddellijk, hierdie meisje wat nou hier loop, haar ma sê toe, sy gaan by die meester. En ons twee rijden. En ons twee gezels lekker en dat gaat lekker. En ons rijden. Als ik er net zo 25 kilo's in de Ladysmith heb, toen begint die kar, toen begint die trokkie. En ons praat toen nog een 7 jongen ons nou plan maakt, maar die 40 jaar is nog gebreid. En dan sprak die oude raad van die oude mensen. En dan zei van jullie mensen kunnen ze maken, hoor je zo. Je moet nou je beetje uit het trekken, want ons is hem nou nodig. Want ons is nou een veel beeld maken. Dat ons gaan verder gaan rijden. En het maakt niet veel beeld en het maakt ons stevig. En het rijden lekker en zeker nog zo'n 20 kilo's. En daarom zag je er die poelie vast. En dan stuk ik zeker nog zo'n half uur na uur, stuk ik om hier in toast. Nou in die poelie in te krijgen. En nou als we nou op moeds verloren vlakte. Maar als het hier zo'n klein karretje, zo'n polo, dat in punt 4, heeft ons hier. En apostel Riet, zijn schootzin rijdt op die polo. En nou moet jij voor ons stoom met die groot trok en hierdie klomp mensen hier achterop. Maar jullie weet wat, die touw is een klein net een meter en een half van die kar af. En dat is niet bij ons mij niet, ons moet nog met die pas hier opgaan. Als nog een pas was, is het nog rijden. En ons rijden en ons komt nu neer, wat maar hier kan ik niet dan verder vatten. Want dan wacht het maar gewoon uitvatten. Die man zei van, hij gaat kaarten, maar hij zei, hij kan niet voor stuk bij die kaart vatten. Hij vindt het zo op die berg en die loopt ons niet daar. En dat is die ander. Nou kan het iets in ons weet je ons staan niet op die berg heen. En dan denk ik, ons gaat maar hier iedereen vastmaken. Dan ik de vader van genade. Kijk het tussen nou afdrans. En dan maakt nou die brieken los. Ik geef nu maar het rijden. Als genade. Als genade. Al jullie mensen leren, slaap je achter hulle, weet je wat gaat aan nie. Ek sê vir jou dat hierdie man ry, net hy ry op die Kailani. Daar's niks briekie. En nou ieder wat ek ry, kan ek druk so maar daar's niks. Nou hoe kan om te sê, hy moet nie stadig ry nie. Maar dit kom nie met my dat hy kan nie stadig ry nie, want dit is afdwang. En ons ry prys die Here. En het punt uit, en toen de keer die langer meester, zegt hij ook voor mij, apostel, is het die lekker mee? Ik heb later wat ik dat briek getrapt, ik vond dat ik niet die brieken niet. Ik kom zo naar, daar is die brieken niet. Ik vond dit niet zo moeilijkheid, niet zo moeilijkheid. Ik sta later voor dit recht op die trokken, en ik trap briek, maar niks jammer. Dat kon niet met mijn gedachten niet. Ik is zo vrees bevangen, want ik is nou in de noorden.
weet je wat? Wat we horen voor is, de Heere helpt ons. Ik weet niet hoe het gebeurt, man. Wat ik zie wordt gaat over ongeluk. En ik kijk die draaispoor. En ik ga daar al iets voor die windstreep. En ik bedoel die draaiboor van. Maar die Heere maakt een weg. Wat daar je weg gezien. Ik weet niet hoe hij ongeluk draait. Maar die dood gebeurt. En hij breekt. En ik houd hij weer. Ik voel hoe heel die Heere mij om die draai te vatten. Wat er daaronder komt, wat er daar staan, toen breek ik dag. En dan kan daar, ik kan het niet uit. En als ik kijk zo op, tegen die berg, genade, wat die Heere ons gegeven. Ik kan wat van die kind van Gierie. En die kind van Gierie gaat ons een prijs betalen. Maar dat die moeite werkt. Halleluja. Om het weinig met hier te gaan, dus kom ik het zo lief voor jullie, man. Later kan ik maar mijn foto, wat ook al. Ik is daar. Ik pak hem op de leier van mij. Nee, maar mij nog geen oren zeggen, of ik oren leiers. Maar is mijn leier, ik is onder de handen voor. Nee, maar mij over de inpositie is. Als de leier van mij, hij is het voorkeur van mij. Halleluja. Die Heere doet op een simpele manier bij elkaar gebracht. En eigen dingen zal het nooit vergeten. Wat die Heere voor ons gedaan heeft. Dit is waar je zegt, dit is prijs voor de day. Als dit gedaan heeft, die Heere wordt vandaag om dit te kan celebrate. Prijs je dan van die Heere. Maar die Heere toch een staat om de wonders te kan doen geven. En die man van die Heere naar de aantoe gepakt, ons blij op prijs die Heere. Hij kent hij prikken. Om het daar gaan dienen, president van die Heere. Halleluja. Maar dan ga ik op hier uit Athene stikken, dat gaat een beetje lang. Halleluja. Maar ik wil bedankt voor die baas en die vrouw zeggen, hou aan. Daar is een skrif wat die Heere van mij gegeven. En ik wil het eigenlijk nou, maar die skrif zit daar in die boek van Jeremia. Hij zegt, moet niet denken aan die dingen wat voorbij is. Want hierdie dinge gaan jou agterloop. En Paulus kom en Paulus sê, strek jou uit. Kyk vorentoe. Halleluja. Ek kan draai. Kom eens naar de gemeente om op te komen. En dan gaat het voor ons lezen. Prijs die Heere. Ik wil nog heel wat voor nou.
terwijl ze die stemmen is. Je waarde dan is ontvoering van Aritein. Ons het baie verliese gelei. Ons het baie verliese gelei. Ek het 'n klomp ambtenare verloor in die tyd van COVID tot nou toe. Van hulle kinders is hier teenwoordig. Ek het ambtenare verloor, ek het vroue verloor. Kruismanne, kruisvroue. Veteraan wat in die werk van die Here saam met my in hierdie 30 jaar gehardloop het. Suster Evie kom staan en ek dink ons het allemaal ook gaan begrawe in die kant van Verbeeksplek. Allemaal was ons apostoliet het allemaal in naam tot die voedseldag. Allemaal was die voedseldag in die naam. Ek sê maar, ek is daar by Pastor Tim as 'n kerk, ek is daar by jou veldtog. En ek sê waar die tyd voor sy heen gaan, ek sê maar, ek is by Pastor Tim wat uitgeroei met veldtog gaan bedien. Ek vra waar moet ek die trek, ek daar op staan sy in die Westbank. Vra Boetie wat kom sy sê maar die voet. Veterane, ek wil vandag erken aan hulle geleer behandel. En ek wil nie vra wie gebied. Hier is van hulle kinders is hier wat ons verloor. Ek het ouderlinge verloor. Ek het pastore verloor. Ek het profetiste verloor. Ek en my vrouws begin tel, nou die ouders begin tel. En weet nie waar ons geval by 20. Ons stap al ver as ek begin tel. Ek kon nie meer verder tel nie, want ek was stil. As ek dink dit was, my bene helpers in die werk van die Here. Sy tyd toe Paulus sê, sy bring vir Demas saam, bring vir Markus, bring hulle saam. Hulle kan my tot die hulp wees in die diens van die Here. En ek het hulle verloor. Baie keer. Dankie. Prys die Here wat ek voorheen is. Jy gaan vra ons leiers af, hoe gou 'n bietjie af. Ek ben net daar kyk dan. Ons loof die Vader want hy is goed. Ons loof die Seun uitgestort sy die Heilige Gees. Hy die wonders doen. Staan in die agterkant van die gemeente. Halleluja. Kom ons staan gemeente. Ons loof die Vader want hy is goed. Ons loof
het die Here ons gedra. Ons het 'n gebed. Ek kan baie goed praat. Maar ek gaan nou praat as ons klaar is, ek gaan net lekker praat. Maar vir my gevra, God, vinnig om julle te bid. Vader, ons sê dank vir die guns wat U aan hierdie gemeente gegee het. Here, was het nie U nie, so hulle dit gemaak het. Baie het gekom en baie het gegaan, maar U die Here het hulle gehou in die holte van U hand. Ons sê vir U baie, baie dankie vir dit wat U aan ons toevertrou. Dra spesiaal die apostel en sy kerkraad en hulle vrouens in die gemeente op na die troon van genade. Oor die jare heen het hulle baie trane gestort. Maar vandag kan hulle met gejubel maai. Ons was in 'n droom, maar vandag kan ons sê, was het nie die Here. Halleluja. Ek roep God se heerlikheid oor hierdie kerk. Ek roep God se krag oor hierdie kerk. Ek roep God se salwing oor hierdie kerk. Hierdie kerk sal nooit weer dieselfde wees. Alles sal gaan van krag tot krag. Van sterkte tot sterkte. Van binne tot binne. In die magtige naam van die Here. Ons kanselleer nou elke skering in hierdie kerk. In die magtige naam van die Here. Maak ons tot een van gees. Maak ons een van gedagtes. In die magtige naam van die Here. Ons verstaan, Here, vir wie U hierdie dood kom haal het. Ons aanvaar dit. Want elke lewe het 'n seisoen. Maar ons sê vir U dankie dat hierdie kerk nog staan. In die magtige naam van die Here. Terwyl jy aan alle kerke so seën op hierdie kerk. Ons mag los wat vasgemaak is. Ons roepe gebou. Ons roepe gebou. Ek mag los nou, Here. Vir mense wat in die kerk is, wat nie 'n werk het nie, ek mag dit los. In die naam van die Here. Manne en vroue sal werk kry in hierdie kerk, in die magtige naam van die Here. Hierdie kerk sal geseën in Jesus se naam. As die samen met stem sê amen. Kom ons plaas die kerk met hierdie mindset. En rus en vrede. Ons het julle geniet. Ons het julle gewaardeer. Maar rus nou en vrede. Kom ons plaas die kerk. Praise die Here. Kom ons die Here. Luister mooi. Apostel Paulus met jou gemeente. En wil in die gemeente hiervoor. Gee mekaar 'n drukkie en sê vir die persoon in die oor, ons het dit gemaak.
gedraagd. En nog altijd in staat is om voor ons verder te gaan dragen. Prijs die naam van de Heer. Halleluja. Ik wacht maar net goed dat ons net goed elkaar verder omhelzen en een beetje druk. Halleluja. Ik hoop dat er een echte ik hoop dat er een echte je moet niet masker opzetten. Halleluja. Ik zie wat ons gelovigen zijn de andere manieren dat het veel groeit. Als het veel groeit en het groeit veel zoeken dat hij kan doen. Nou, ik schrik niemand die. Je moet voor mij op mijn gezicht kijken. Als je voor mij groeit. Als jij iemand wat schuldig is. Wat veel zo groeit. Nee man. Kom dan dat het recht komt. Laat het recht komen. Prijs die Heer. Kijk elkaar in elkaar te gezichten en je moet groeien. Maar wat is dit ook bang om skam? Omschud je nog elkaar. Je weet wel niet dat het hier staat uitmaakt. Dat het hier staat uitmaakt. Prijs die Heer. Nou geliefdes. En wanneer je moet bij je gezellig zien. Rond de tafel, de knietafel, daar neergeëerd. En ik was nog niet rond de tafel geweest. Weet je, ik zie je kon nog altijd. Maar als het nou gekomen, ben je bij een dierzaak. En jullie gelovigen zijn ook nog niet van 13. Die gelovigen zijn ook niet van 13. Als ik nou misschien vraag, wie kan van je 50 rand leren? Dan gaan alle nog niet rondkijken. Maar jij zit met de 50 rand. Ik weet ook met ons gelovigen zo jullie. Dan is je zitten met je broer in die noten. Dan zeg je alsjeblieft, je weet ook niet dat 20 rand. Dan wordt eerst nog naar die vrouw gekeken. Wat zegt die vrouw? En je weet dat als die vrouw zo voor, dan moet je weet niet wat. Maar toen maar. Maar je moet ook met de serviteur die was. En wanneer was het nog lekker nog geëerd, lekker gelachen en zo aan. Dan wil ik met die handen in die woelen krap. Moet je dat nou zo stellen? Nou zullen we dan stellen. Die tafel is leeg. En nou zullen we stellen. Maar wat gaat dan voor ons? Hoe hier maanden? Dampies. Als je niet krijgt, niet, zoals een eier. Als je onze eier. Als je vandaag niet geleerd heeft hier. Ons motief die regie is door naar die. Dan houden we het terug. Maar ik weet dat de Heer het vriend, want de Heer een woord gegeven. Vanmiddag voor ons om te geven. Nou die barres, jullie goed is het allemaal geld. Maar ons vraagt op vandaag, maar net een paar handen. Maar wat niet zin tegen, drie 5 rand tegen. Stof op. En als het recht is, moet het ook lekker hier toch nog. Zo, kom eens hier lekker over. Op zo'n manier gaan de Heer je ook zien van morgen af. Als een water waren. Als je niet gaat zien, dan ga je ook niet krijgen. Als je niet gaat kopen, dan gaat daar niet meer goed gemaakt worden. Als je niet gaat vragen, dan ga je ook niet krijgen. Maar ik weet niet hoe hard het goed is, wat je. Ik word op 4. Dank je, Wolf. Dank je. Maar dank je. En wanneer die vader in de ministers staan. En die ministers erin staan. Broers en zusters. Ja, nou kan die dienstleer rustig verkeer. Die jullie hebben net. Maar het is pas verjaarsdag vandaag. Amen. Soms was het verjaarsdag. Nou, broers en zusters, ik groet eerst die leiders hiervoor. En die leiders daar en die banken. Die is gegroet in die wonderbare naam van de Heer. Ik is bijzonder
bly en dankbaar vir die weertjie wat die Here my nou gee, om ook heiliglik 'n paar woorde van my vriend te sê. My vriend, ek wil nie jy moet hom net breekie, draai die stoel. Dan kos lekker, jy jou vrou draai die stoel na my toe. Daar sê, toe moet nie gaan om met julle praat. Dis die Here. Halleluja. Ek is hier so dankbaar vir die uitnodiging. My vriend, ons kan klomwoorde sê, maar ons weet nie waar die Here gaan. En dit so baie gedagtes uitgegaan. Rondom, waar langs jy nog gekom. Nou sê die skrif, rig vir jou mylpale op. En padaanwysers. En dan skuld toch net die pad. Waar langs die Here. Apostel Paulus sê, mag miskien nie het wat ander het, wat kerk het. Maar met die feit dat jy uit jou vermoe gaan, met die hulp van God, kan jy bedank sê, was er nie die Here. Amen nie, stem jy saam met my. En ek wil vandag kortliks wees, baie kortliks wees, want ek sien hulle daar die groot bord kos en bring hulle wat, alles nou nie, jy weet niks te doen. Hulle bring nou die glikkosse. O, is 'n verskil, bangste mense. Maar alright, gaan dan met julle sê, en julle sê nie julle vind. En vir vandag praat Joes, soveel as sisters. Die skrif maak melding, hy sê, in die boek van Haggai 2, versie 3, wie is nog onder julle oor, wat hierdie huis in sy vroeë heerlikheid gesien. En daarna sien julle dit nou. Lyk as ons niks uit hulle oor. Ek wil vandag vir iemand sê, broers en susters, in die vroeë heerlikheid, toe die kerk in sy begin is, toe was hier baie mense.
Maar dan het die Here vir ons as leiers die lankmoedigheid gegee. Die verdraagsaamheid gegee. Want as jy deur God geroep is, dan sal jy staande bly. 30 jaar. Maar wie is nog oor? Want hierdie huis het sy vroeë heerlikheid gesien. En die heerlikheid was daar baie trane. En in die heerlikheid was daar baie hartseer. En in die heerlikheid was daar baie droefheid. En in die heerlikheid was daar baie teleurstellings. Maar hoor wat sê die Here? Die Here sê luister. Wie op my vertrou, sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome. Nou gaan ek 'n paar van julle maak op vir my vandag. Ja, ek maak hom net vir julle vir my. Iemand wat loop by die kerk sonder goeie rede, moet jy verstaan. Jy moet verstaan, jy moet nie nog baie op af. As jy nie met goeie rede geloop het, want die kerk is soos 'n palmboom. En mense, die kerk is 'n palmboom. Baie van dit gekom, maar die boom. Hierdie boom het deur baie seisoene gegaan. En die boom het gestaan. So iemand wat kom met jou kerk en leiers, is nie 'n palmboom nie. Is 'n potplant. As hy nie meer weggevlieg het, dan staan ons jou. Dit is van de potplant matroos wordt rondgescheiden. Baie word deur die vrouens rondgescheiden. Maar hy is op pad om op sy eie bene te staan. Die arme vrou wil nog gebly het, maar hy is die Heer. Die man wil nog gebly het, maar sy is die Heer. Ons verstaan as jy loop en jy die reg weggeloop het. Hy is 'n potplant. Ja, julle mense. En dan gaan we praten. Ik ken die monsters. Ik heb die jongens. Wanneer jij weer een palmboom is en die raakt een potplant, dan is hij weer een uitgave als een uitkomst. En die maakt bij jou aansluit als moet een potplant. Want wanneer je een palmboom is, dan zit hij voor weerstandvastig, onbevlekelijk. Luister mooi, je gaat nou weer laat kind met die waarheid nie. Luister mooi wat gebeur. Dat is een lied wat die ou monsters daai jare gesing het. Op die oudtydse wyse. En die oudtydse gebed. Oh, as jy 'n paar ou monster mens. As jy 'n paar ou monster mens. Luister wat ze doen, het hulle land by mekaar gebring. Van die oudtyd. En die oudtyd. Zullen die. Wie is nog voor hier op? Maar die weer is. En sy vroeë heerlikheid. En kanig sien hulle nou. Broers en susters, die kerk se verjaardag sê ek vir jou vandag, vir jou wat nog wil bedank, bly maar waar jy is. Die kerk sê bly waar jy is. Van elke huis het sy kruis en elke kerk het sy duivel.
weggaan nie man. Moet nie weggaan. Want jy kry verskillende soorte huis. Ek weet van mense wat sê hier waar ek gespuit ek het daar van dinge sal weggebring dit is goed. En weet nie hier waar dit sê nee is weg. Ek moet dit so kry. Het moet nog sommer nog erger met jou gaan. Want dat sy nie jou leier respect en sy vrou respect, dan bestaan ons dat die gaan een pot laten gaan. Van de paardboom, laat hem liever maken, die municipaliteitse water. Wat denk je? Daar kan er niet in bestaan in die geest van die heerlijkheid op jouw rusting. Van deze mooi, deze paardboom. Van die trek jou eigen water. Zij krijgen jouw eigen heerlijkheid van God. Daar kan je blad altijd groeien. Of het met groen bij velden vandaag. Of het met groen bij velden. Maar broers, hij gaat draaien. Hij gaat draaien. Gelovigen, dat is baie belangrijk. Wie is jouw leven onderdanig? Die staat nooit in jouw leven op. Ongeacht wat de fout is, die staat in jouw leven. Ik wil die keer laten zeggen. Stop op je groenmanschap. Waarom? Om in jouw leven op te staan. En dat nogal van je gemeente. Je wacht tot in die huisjes. Maak een afspraak. En dan maak je hart licht in jouw leven. Maar je staat niet in jouw leven op. Kom, ik geef je iets aan je hand. Als jij in jouw leven opstaat, dan zal dit wat in jou geboren wordt, ook in jou opstaan. Want als jij niet veel laat leren, zal je nooit andere mensen kan leren. Als jij niet veel laat leiden, zal je nooit andere mensen kan leiden. Als jij niet onder gezag zit, zal daar nooit mensen onder jou gezag zitten. Dat is het waar. Daarom is het belangrijk, broers en zusters. Bij jullie tijd heeft dat bestaansjaar. Zeg iemand langs jou, ik ga niet van mijn kerk af. Al draai je ook om een intertour en ik blijf. Al gaat je ook een zak en as, ik blijf. Al houdt je niet van mij niet, ik blijf. Halleluja. Al komt je niet meer weg met mij niet, ik blijf. Gaat jij wel gaan, maar ik blijf. Wanneer de mens blijft, dan kan je zoals die 30 jaar zijn. Tot hier. En die Heer ons gaat dragen. En wat verder, dit doen broers en zusters, dat is nog net vers 3. En wat vers 9 losmaken, die hart. Vers 9, en diezelfde stuk Haggai 2 van vers 9. Hoor wat sê verder. En hoor wat sê die toekomstige heerlijkheid van hierdie huis sal groter wees as vroeger. Stem eens aan met my. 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 Dat hierdie huis sy toekoms, sy heerlijkheid sal groter wees. En wanneer dat die vruchte wat dan nie ontmooi is, moet hy dan vat in die atmosfeer. As dit wat die kerk is, ek val het onder die atmosfeer.
apostel Mattheus dat Jesus self bijzonder komt bij die haven. En Jesus vraagt, als je dat dus omkijkt. Jesus vraagt. En ik moet me dan van die kerk zijn niet meer voor is, voor die 30 jaar wat voorbij is. Met al zijn goed. Jesus vraagt vandaag. En ik ben zo tegen ja, nou, ons was 30 jaar op de Messias. Ons het verloren, ons het geheiligd, ons het begraven, ons het weggegaan. Jesus zegt vandaag voor jou. Wat? Maak eerst jou net te schoon. Net te schoon zeggen, ga eerst een afzonde. Maak eerst voor jou geroepen. Die volgende wat de Heer zegt. Luister, André Baars. Hij zei, hoor wat zie? Alsjeblieft man, die volgende. Dan weet de Heer dat niet. Vaar op die people. Die klaar werd gemaakt in eerste revue. Die klaar werd gemaakt in Hensma. Ja, zijn zoekers om in die kamer. Vaar op die people. Daar is mensen wat je wacht en PI in de dag. Dat is mensen wat je wacht en Appie. Dat is mensen wat je wacht en Priska. Dat is mensen wat je wacht en Santana Baai. Vaar op die people. Dat is maar de toekomstige heerlijkheid. Hoor wat gebeurt in de toekomstige heerlijkheid. Als jij zorgvuldig luistert naar zijn stem. Hoor wat gebeurt. Hier hebben we dit hier. Jij hoeft glad niet bedreigd te wees. Op die. Maar al weet op je was gegaan is. Van eigen zijn. Laat je niet bedreigd je zie alles. Dat is wat de gehalte die naar die. Hebben mensen? Laat je dat is belangrijk dat die wat nou samen jongens moet dat een gereed maken voor een geweldige schoolvissen wat het er komt. Ik wil jou nou afnummeren, stop jou te loesen voor die wat nou gaat uitkomen. Stop om afgunstig te wees voor die wat nou gaat uitkomen. Vandaag gaat de heerlijkheid aan jullie keer gebaar worden. Zonder enige iemand zijn toestemmen. Hoor wat zeg ik? Hoor je met aan de rechterkant? Amen. Terwijl hij, en je rijdt voor die kracht van die Heer. Terwijl hij luistert naar zijn stem. Als we het doen wat hij voort zegt, dan zal stromen. Luister, hoor je wat gebeurt? Terwijl hij luistert, praat die vader met zijn pa. En zijn pa, daar wacht ze op ons gegaan. Wordt die mooie verbouwing van de Heer. En die Heer, mensen, praat met die vissen en die zee. Je hoeft niet te schapen oepelig. Je hoeft niet om na te maken voor oepelig. Nee, hij zal slapen met die vissen. En die vissen zal gaan. Want dus hij wat mij neemt. Dus hij wat mij neemt. Dus hij wat mij neemt. En de spoor van de
ziel van die Vader, die ziel van die Seun, behoort aan die Here. Al die Here, ek probeer te sê, ek ken die woord. Maar sê, al die Here van julle drie verwag wat die voorsit. Simon, as jy my lief het, laat en pas my skape. Dat is belangrijk. Wat gebeur ten slotte? Hij zit matroos op zijn stoel. Dat wil je aandenken van mij. Hij zoekt zijn mak. Ik ken me dat niet. En weer, jullie twee gaan opgemaakt om mij helemaal fijn te spelen. En dan wil je strijden. Los. Halleluja, los. Ik ken alle dit. Luister mooi. Ik kom in die heiland aan 42 jaar. Zonder gebroken diensten. Maar ik is voor een maand. Dat is het 35 jaar getrouwd. Volgende maand, die 16e maand. Dat is het 35. En kan voor die Heer die nou aan mij vatten. Die mij wil het God. Als je op hier maar alles blijft zoeken. Maar die nou nog weer in de vat. Als je vat, dan vat je Heer. Kijk. De Heer blijft weer hier. Apostel Paulus kwam vandaag. En apostel Matthias iets genoemd. Vergeet nog wat achter. En strek je uit wat na. Want als je jou uitstrekt wat voor is, dan zal die schrift op jou uitgegeven worden. Ga dit aan. Die wat wil inklimmen, dat laat inklimmen. Kan ik er nog iets los? Met het geld van die leiders kom je voor me. Krijg niet om achter mensen aan te doen. Kom toch. Uit toch. Alsjeblieft toch. Zijn kind toch. Onze toch. Met elkaar toch. Kom toch. Als hij met de duivel komt, dan komt alle op hem toch. Ik wil wat te zien. Mijn jongen, als hij terug komt, dan niet toch. Ons verliezen geweest. Maar dat was maar om terug te komen. Ik zeg u vandaag dat op het troon van David zal de koning ontbreken. En anders moet ik van de kerk zeggen vandaag, jij is vervangbaar. Nu moet de wonderlijk ook geen prik lekker en ons dan dat hij zo in de stad in neer. Die Heer redt maar hoe ja, als op prik en hoe ja ons aangebracht. Die Heer redt aan mij wat wij zit, dat zit hij mij voor onder die kraag. Als je niet zo niet. Zij is vervangbaar. Wanneer dat zij is dat wonderlijk. Voor die volgende 40 jaar verklaar ik in die atmosfeer. Zij zal gezien nou, wat ik even los in die atmosfeer, dat is moeilijk, man. Dat is moeilijk. Apostels, dat wat nou apostels is. Bishops is. Wat zoeken apostelen bij jou oepen hier? Wat zoeken bishop bij jou oepen hier? Dat is belangrijk. Je moet veel herders aanstellen. Een pastoor is bij jou oepen hier. Of hoe praat ik nou? Zij maakt jou moe. Zij maakt jou klaar. Dat is het recht denken. Dat is het recht denken. Ons is 15 kloks overnacht nog, maar niemand volgt ons. Ons is 15 kloks overnacht nog, maar niemand volgt ons. Dat is niemand wat jullie mannen volgen. Maar hij
Christi. Dat sê jy, jongens, onmoedend en seker, ek kan nie nou uit. Ek sê vandag, jy kan niet een mantel dra, as jy werke getuig. Raak wat weer recht, man, ek is met jou licht. Jou werke. Wat is Christi, as volgens jou werke, wat jy aangesteld word. En ik moet niet wat man moet met je spoeien. Zet het op camera, zet ze maar aan in de wissel. En dan gaat het op social media. Zet het voor middag. Nou zeg ons nog aan. Mijn raad. Mijn uitvoerende raad, mijn dustere raad. Mijn algemene raad, mijn plaatselijke raad. Dat is allemaal scholisch betaald. As jy sê, jy is die hoof van die sending, hoe kom jy so hard trek? En is het op godsmanne. Raadsmanne. Ek glo op hierdie verjaarsdag, as 'n man nie tiendes betaal nie, haal die ding af. Met dubbele slaas. Als ik op gaan afkomen. Dat is God zijn voor. Wanneer zie je ook niet de God zijn voor? Vandaag was dit gewoon niet hier. Was hij het gemaakt. Maar hier vanaf. Kijk ons net naar heerlijkheid. Die wat wil zelf niet schip gaan.
Los. Die wat wil samenwerking, los. Die wat wil dienst betalen, los. Die wat wil inzet voor Godse werking, los. Want ons kan niet doen dat. Voor die volgende onbepaalde jaren. Dat die kerk moet staan hier. De mensen wat die wil samenwerken. Praat ik met mensen. En daarom vandaag niet om geld voor die anderen is. Maar vandaag als bezoekers is. Om verzekerd te wees. Wie samen je op die schappers. Om verzekerd te wees. Als de mensen wat ze harten bij de gewerkt is. Moet je bekommerd wees. Hier is dit een andere. Because die Engelse mensen die koertjes zijn, die middag daar. Nothing can stop us. It's moving. It's moving. Nothing can stop us. It's moving. It's moving. The church is moving. It's moving. It's moving. The church is moving. It's moving. Maar die gemeente waar je mee gegaan hebt, dacht ik pastoor, dat je gaat naar je apostel. En maar je moet staan. En die vrouw moet staan. Halleluja. Kijk, en die leiders met dit volgen. Allemaal als leiders. Allemaal als leiders met volgen. Ons gaan terug naar de openbaring. Want ons